Hoi, ik ben Marianne en ik werk bij Wetenschip Friesland. Wetenschip Friesland werkt aan droge voeten, schoon en voldoende water. Binnen projecten werkt Wetenschip samen met inwoners, organisaties en bedrijven. Ik ben heel benieuwd hoe dat gaat. Ik sta hier op het kruispunt tussen Uitwellingerga en Oppenhuizen. Wetenschip Friesland werkt hier aan droge voeten. Op een aantal plekken moesten de kaden namelijk omhoog. En dat betekende nogal wat. Er is veel gesproken met inwoners en ik ben heel benieuwd wat zij er allemaal van vonden. Ik ben hier bij mevrouw Atsma. De grootste opheging van project Oppenhuizen wie in jouw achtertuin. Ooral meter moest volgens mij de tuin omheen. Wat dacht jou toen Wetenschip Friesland bij jou aan de deur kwam? Nou, dat is net best. En toen dacht ik, als ze dat nog achter helemaal doen, dan ligt het oor maar leeg. Dan is het bij ik wil het zien. Ja, ik was eigenlijk ook wel blij, omdat ik wel al in de wandelgangen gehoord had dat ging gebeuren. En wij hadden een tuin waar ook een heleboel aan gedaan al moest worden. Dus dan wacht je gewoon totdat op een gegeven moment het wetenschip met de daadwerkelijke plannen komt om te zien of dat enigszins overeenkomt met wat je zelf al zou willen. Anders dan ga je van allerlei dingen doen die uiteindelijk niet nodig zijn geweest. Jachtwerf Popma. De kade moest hier omheen, zo Wetenschip Friesland. Wat vond jou daarvan? Nou ja, dat is er weer al het nodige nijzel kwam via vergadering hier in het dorpshuis en zo wat meer. Maar ik heb eigenlijk voornamelijk de gesprekken gevoerd met André Seinstra. En na een aantal gesprekken ben wij wel de together uitkomen wat de beste oplossing is. Aan de noordkant hebben ze van oude bregen de polderdiek omheen gebracht. Er waren wel bepaalde voorwaarden waar dat om voldaan moest. En toen kwamen ze aan deze kant van het bedoel, aan de zuidkant, daar ligt dus privégebied en daar moest de polderdiek ook omheen. En ja, dan is het wel een beetje geven en nemen. Er stond een mooie BM, ja die moest erbij. Omdat je kerst die groen net bij die BM omheen brengen. Dus de terras moest omheen, maar ja, ik kan alleen maar zeggen dat dat op een hele noffelijke manier al hier handel is. In principe is alles wat hier nieuw in de tegel zit, daar zijn ze bezig geweest. En dat was met name nodig dus om een nieuwe kering te maken. Die is hier en daar in die betonblokken of die betonstukken neergezet. En hier lag nog een oude kade. Die hebben ze weggehaald, want die was te laag en dat was niet goed. En dat hebben ze moeten verhogen, want anders is het met hoog water een soort gat. Waardoor de polder hierachter overstroomt. Nou, ik kon het mij net voorstellen hoe dat eruit zag. En toen hebben ze voorgesteld om 3D-tekeningen te doen. Ja, dan zie je dat. En dan is dat ik nog helemaal groen worden. Als ik nu achter huis kom, dan wendt het al het zicht. En het rent mooi op. En het rent oud, maar kleer is het nog net. Het moet nog vreesd worden. En het moet nog ietsje worden. En dat het dan groen is, dan stel ik me voor dat het toch een heel oud gezicht is. Ja, we hebben wel een heel lang traject gehad, denk ik. Want het was ook niet helemaal duidelijk hoe eerst de oplossing van de verhoging eruit kwam te zien. En toen dat één keer duidelijk was, dan zijn er nog verschillende mogelijkheden, zeg maar. En daar hebben we wel, denk ik, de beste uitgezocht die er was.